je gauw naar dit verhaal. Tomke en Romke helpen Cornelia. Wat had ik het drok, Joet. De ruiten zitten net uit. De wasko zit vol wask. En blub de goudvis, maar ik nog skeerwetter ha. Mijn fiets zit onder de drek. Wij kunnen daar wel helpen, Cornelia. Oh ja. Dat is heel even, maar dat hoeft net, ja. Wat maar lekker in de tuin. Cornelia zet een amer chips op, een spoens en een loekerboetendel. Zo. Ze leidt de wetterslang kleer en dan verdwijnt ze gauw naar de waskmachine. Wat sneu dat Cornelia het zo druk had, Tomke. Ja, we moeten haar maar helpen. Oh, wist wat? Zullen wij de fiets van Cornelia's keer maatje? Ja, dat is een goed idee, Tomke. Zo, de chips op stitte kleer. Oh ja. Tomke pakt de spoens en begint te poetsen. Ja, en ja. Romke spuit de drek en de chips op van de fiets. Oeps, te let. De fietstassen zitten er nog op. En het wetter heeft erin, Tomke. Oh, ze zitten vol wetter. Oh, dat jouwt niet, Romke. Dat droeg het wel weer op. Wat zou Cornelia blind wezen met haar skinne fiets, hè? Ja. We kunnen haar goed helpen. Wat zullen we nou doen? Blub maakt nog eens keer wetter ha. Oh, dat kan wij ik wel. Oh ja. Heel voorzichtig tillen ze de viskoem naar Boetenta. Ja. Cornelia had niet in de gaten. Ja. Oh, de ballen op. Oh, jongen, nog, ik dat nog. Het vieze wetter moet uit de kom, Tomke. Maar waar moet Blub dan heen? Hij mag net tegen. Blub met wol in wetter. Oh, ja, ik weet het al, Romke. We doen Blub even in die fietstas. Daar zit een heleboel wetter in. Oh, ja. Ze liet de blub in de fietstas glitsen. Ja. Zo. Jongens, Maar dan Tomke, jaren ze Cornelia roepen. Romke, ik moet naar de supermarkt. Ik heb geen ballen meer. Heel dof vergeten. Ook is wel op die rijfietsje, Tomke, want het is maar een litsaantje. En Romke kan voorop in het korken. Maar in de fietstas? Ja. De ballen kunnen haast wel in de fietstas. Toen het Tomke opzitten. Hastig fietst Cornelia naar de supermarkt. Achter haar vallen wetterdrippen op het dik. Tomke kan haar haast net bijhouden. Nu, die fiets fietst al wat oors en zoors. Nou ja, haast maar gauw een ballen uitzieken. Bij de winkel zetten ze de fietsen in het rek en Romke wipt op een groen. Romke, pas toch maar op te fietsen. Oké. Romke rent naar de fiets van Cornelia. Heel voorzichtig loert er in de fietstas. Blub. Bist er nog? Oh ja, ik zie die al zwemmen. Viest het wel mooi in de fietstas? Maar is er aan ze weer uit, ja? Ja, zwemmen lekker veel. Oh, daar komen Tomke en Cornelia alweer aan. Tomke had de ballen vast. Er zit een bruine papieren poeder omheen. Zo, maar gauw op hoezon. Ik moet nog zo volle twan. Tot die ballen maar in de fietstas, Tomke. Maar dan wordt de ballen... Wat is er, Jood, bij die? Toch, Jood, sanuver. Tomke, toch de ballen in de fietstas. Ik kan je net de hele dag staan. Oh, oké. Tomke truwt de ballen in een van de fietstassen. Opa. Jakkes. Goh. Even later ben ze weer thuis. Zo, Cornelia zal de ballen uit de fietstas krijgen. zo. Jakkes, pa. Wat een wierte troep. Oh, mas die ballen nou eens zien. De hele poeder is
stikken. Jakkes. En hoe komt dat water in de fietstassen? Had je hem dat die in Tomke en Ronke? Wij woen die helpen, Cornelia. Want toen hier is het zo druk. En nu hebben we de fiets maken. Maar nu zitten de fietstassen vol water. Cornelia shot naar de fiets. En dan naar de lege viskom op het gasveld. Tomke, Ronke, ver is Blub, de goudvisk. In een fietstas. Hè? Ja, hij vindt het heel mooi. Hij had op schoolreis geweest. Naar de supermarkt. Dogenierten? Dat kent toch net? Blub hier wel teken kennen. Oh, nou, gelukkig binnen de fietstassen van plastic. Oh, En had Blub genoeg lucht kregen. oei. Blub je dat in een fietstas, maar in zijn kom. Oh. Even later zwemt Blub weer in zijn eigen skinne kom. En de fietstassen, die liggen in de zinnen te droegje. En de ben, die maaien Cornelia weer helpen. Maar nou om een lekkere, nije, warme ballen op te heljen. Ronke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie.